er ook. Nee, dat is werken. Dat moet altijd werken. Die moet altijd Ja, werken, hè? moet, maar ik werk heel veel. Duidt het net op keer? Ja. Ja? Ja, dat is eigenlijk zijn hobby. Ik dacht eigenlijk van dat jij dan misschien zijn hobby zoiets zien. Ja, nou, misschien nog erbij, maar En zie ik toch ook nog een hobby in de garage staan? ja, dat is van die man. Dat duidt ook Ja. hier. Dat heeft er zelf gebouwd. Ja. Kom maar. Hij heeft er zelf gebouwd. Ja, maar kijken. Hé, maar Aggie, heb je ook iets met klompen? Nee, ik vind dat gewoon leuk. En, Want ik vind klompen gewoon leuk. Ik vind klompen altijd leuk. Ja, die staan hier en daar. Wie noemt ze dat hier nou, de vars? Dit is de vars, ja. En waar komt dat vanaf, de vars? De vars komt af vroeger voor als je iets terug gaat. Ja. Ja, dat is eigenlijk, dit ganse geheug is eigenlijk de vars. En volgens mij, nou mijn vader wetende, wordt het vroeger een straat Voorst, ja, zie jij dan 33. Want dit is de Voorsterbeekweg? Voorsterstraatweg. Voorsterstraatweg. En daarna is dat schijnbaar genoemd dat het, ja, hebben ze de vars ervan. Maar dat is maar wat ik weet dan. En wie ziet je hier terechtgekomen dan? Hier is rechts gekomen. Ja. Ik woon dus een straat terug. Daar ben je geboren? Daar ben ik geboren, ja. Oh, dus toen ben je echt van de Ik vars? ben van de vars, ja. En mijn mens, die wordt toen nog niet afgelegen wonen, dus hij wordt een kijken voor een aanbod rieken. En toen zei de buurman, die wat toen daar woonde, daar in Moffel in de discotheek, die zei, dan moesten daar en daar eens gaan kijken, maar dat waren even mijn ouders. Ja, zei, daar wil ik dus niet, ja, nee, omdat er dat, niet voor dat huis, maar hij zei, daar wil ik dus gewoon niet, nee, eigenlijk wel voor dat huis, hij zei, daar wil ik niet wonen. Hij zei, weet ze niets anders, ja, zit er met een buurman. Ja, en dan ging er de zanger daar zeggen. En de mensen stonden dus hier voor de deur zo van, ja, wat is dit hier? Ik verkoop gar niks, ik wil wel eens ooit verkopen. Ja, en toen heeft hij dat dus op een gegeven moment teruggebeld. En toen heeft hij gezegd van, nou, kom maar eens aan. En zodoende hebben ze dus op een gegeven moment binnen, ik geloof 6 weken of zo, of 4 weken, ik weet niet precies wat dat geregeld. En dat was en deze plek? gekocht, ja, in 85. En dan wordt het gans verboden, al 2 keer. Al 2 keer? Ja. Is 2 keer genoeg, wat dit betreft? Ja, 2 keer is genoeg. We hebben al zoveel verboden in ons leven. Wat verblijven zijn op die 32 jaar. Ja. Ja, en voor een vrouw is het toch altijd wat heftiger om in de rotzooi te zitten? Ja, dat is nog wel minder, maar er zijn nog andere dingen wat we verboden hebben. Allemaal aan de die en een bedrijf. Dus het is dan toch wel veel, moet ik zeggen. Dus voor zij nu, als we dit klaar hebben, zij rood. Mogen we de tuin zien? Want volgens mij is de tuin toch wel een... Ja, goed. Ik zocht dich net de... Mag ik dik zeggen? Ja. Ik zocht dich net de bloemkes water geven. Ja, dan moet je ook kijken. Dat duist ze met plezier. Ja. Hier ook niet. Dit is groot, het is maar klein. Ja, maar je hebt wel een eigen smaak, hè? Ja. Het is een beetje, ja, ook hier ziet dit lijkt wel een halve kastielpoort. Ja, dat zeggen ze altijd, dit is een museum. Maar goed, Och, Aggie! dat, even kijken. En wie heeft dit allemaal bedacht? Ja, samen met de meeste de man waar gedaan. Is dit zo handig? Dat doet alles zelf. Alles. Werkt ook in de bouw of zo? Nee, dat is schilder van beroep. Schilder? Ja, en nu doet er alleen nog maar ja, spuiten en stralen eigenlijk. Maar dit er allemaal zelf, Alsof ze... alles zelf gemaakt. Nou hebben ze dit gevul misschien al snel. Zeggen ze op een vars? Op een vars, ja. Dat ze teruggeven in een tijd, want het is hier Ja, allemaal zo lekker landelijk en rustig. Ah, ja, wat, hè? En hey, lijkt het wel alsof de Ja. tijd heeft stilgestaan. Ja. Is het dan zo dat die mens het lompenwerk heeft gedaan, met alle respect? En de stig voor de aankleding zorgt, met de putjes en de... Ja, dat is wel, ja. We verleggen voor waar we, ja, dat heb ik toch gedacht of dat heeft toch... Dus als ik een blauw ruutje op de stil wil doen, dan overleg Nee, je dat nee? doe niet. Nee, dat komt erop en dan is dat. Zo erg is het ook niet. Maar kijk wie zo'n kacheltje van, ja, dat moet dan ook wel net passen en dan moet nog aangesloten aan. Zo'n klein ding, ja, zo'n ding eigenlijk. Oh, dus de kachel, dat duidt het gewoon? Nee, dat doet er niet. Oké. En de schouw, werd hij wel eens gebruikt? Dat is een barbecue. Dat is eigenlijk zo'n stenen barbecue die zo'n boete bestaan. Zo zie je er nog een beetje in. En daar heeft er gewoon, ja, omheer, dat is gewoon
lijm. Die zou vroeger ook in die hoezen die maken. En dit werd er gewoon met zo'n grove slaag dat gemaakt. En waar zit je nou het meeste? In de werkplaats. Dus niet hier. Op het werk. Op het werk? Ja. Is dat vlakbij? Ja, dat is bij Middenwijk, bij Cupers in de buurt. Laatst bedrijf Cupers. Ik weet niet of dat je hebt gezien. Oké, maar dus hij heeft een eigen bedrijf? Oké. En dat is... Ouder 32 jaar. Ouder 32 jaar. Maar als hier mensen over de vloer komen, willen die dan niet allemaal hier in het museumpje zitten? Of, Dat is verschillend. Ja? Dus zitten ze boete, we hebben nu het weekend hebben met het personeel en gebarbecued. En dan gaat die poorten op, die rollen ook. En dan gaat daar nog een ganz stuk open. En dit gaat dan weer naar de garage? Ja, ik moet wel even oplopen. Dat had ik toch niet gedacht? Echt wel. Och, schijt goed man. Ja. Zo is het toch meteen die van alles gebeurt. Nu aan de voordeur staan. Ja, toen had ik al in de gaten van hier gebeurt van alles. Ja, echt wel. Ik heb nog gar niet gevraagd over de voordeur. Bijvoorbeeld, ja. Maar als nou dadelijk hier de... Kijk! Let op Rudy. Zie ze allemaal open nu. Dan kan ik dat direct vragen van de voordeur. Ja. Wat zegt die ook alweer eens? De dubbele... Die Maria's. Dubbele Maria's. Hallo, Aggie? Ja? Kijk nou, omdat we heel druk ook prachtige auto's hebben in... ja, ik moet je eigenlijk wel denken aan. Ja. Ik wil het verder op. Ja? Want... leuke jukebox trouwens ook. Ja, dat is wel nog meer. Echt hoor. Hey, hoeveel hobby's heb je hier wel niet? Of zien dat allemaal hobby's van, van Pierre? Nee, dat is een beetje goos. Van de jukebox. Ja, dit is eigenlijk... wat doen we er met de ruimte? En dan kwamen een jukebox. Ja, dan hebben we daar hier neergezet, dat is wat daar aan steekt. En die hebben we zo erbij gekookt, dus allemaal get singeltjes. En dan staat er binnen ook nog een. Is het voor dich belangrijk dat er ook muziek in zit? Ja. Ja, door die kasten zitten we vol met singles en gans vol met... Maar ja, dan moet ook allemaal nog eens nagekeken worden. Hey, en die krantenartikelen, waarom zien die bijzonder? Ja, dat is een groep die hebben vroeger gespeeld in Moervat. De Thunders. De Thunders. Ja, Thunders. Ja, dat ja. En dat singeltje heb ik ook, maar dat heb ik binnen in de jukebox zitten. Maar daar bist ik ook vroeger nog naartoe geweest? Nog Nee, toen was ik toch nog net te klein. Oh, net te klein. Ik ook. al dus onze Movertse jong. Ja, ook van Moven. Ja. Maar als het feestje echt lekker op gang is, dan goes af en toe Marianne Rosenberg nog erin. Ja, waar gaat daar loester, ja. Een beetje verschillen wat... De Cats. En in de naam Marianne zit ook Maria. Ja. En daarom woei ik weer even met dichte kant op. Ja. Ja. Wat zal ik naartoe wil? Dat heb niet iedereen gezien, ja. Wat is wat ik bedoel? Wel, maar die zijn vrouw. Hier dat zeker. Nee, dat had ik inderdaad nog niet gezien. Oké, je bent dan. Nee, ja. Maria. Nee, vertel. Nee, ik dacht dat je omdat je zegt Maria, dus dacht ik dat je doorheen wil lopen. Och, wat leuk. Is dat een... Ik weet niet is dit alleen maar sier, Aggie, of heeft dat ook nog voor een diepere betekenis? Ja, ik vind het wel leuk voor een kerstje aan te steken. Dat was ooit de brievenbus bedoeld. En dan kost dat niet meer toe omdat er hout in zit. Dus dan maak ik me toch een altaartje. Och, wat leuk. Maar dat is niet praktiserend, geloof ik. Ja, nee. Nee? Ik ben wel het gelovig, maar... Nee, ik moet En eigenlijk... dan zeg ik heb toch niet nog een Maria? Jawel. Ja. Oh, daar die beeldjes. Ja. Oké. Nee, dat is toevallig omdat voor die deur zo heb je gezien, ongeveer. Alleen zat er een beeldje in van een schilder en een timmerman of zo. Dat durf ik niet meer zeker te zeggen, maar die beeldjes zijn dus niet te krijgen, dus heb je voorzet. Zo bedacht en hebben we gezegd, dan doen we er een Maria beeldje in. Nou, ik zo gelukkig ben dat dat toch... Nee, maar de zoogst die deur en de worst verkocht.
Ja, die deur hebben we gezien. Dat was een heel eigen deur, want dat was ook maar een klein deurtje. Dus die hebben daar een stuk boven en onder aan moeten zitten. Maar wel dat idee zo boven en onder. En ja, en er zit ook het van ijzerwerk in, maar, en ook beeldjes. Maar dan zeg ik, ja, wat was er dan als beeldje? Want dan moest wel het erin doen. Ja, ik zeg, dan kunnen we misschien wel een Maria-beeldje erin. Oh, dus die beeldjes zo te oorspronkelijk niet in de deur? Nee, die deur hebben we zo laten maken. En die deur wat we gezien hebben, daar zitten 2 van ook bronzen beeldjes in. Maar dat wordt één woord dus de schilder. En ander, ja, timmerman of weet ik niet wat voor dingen dat wordt. En toen hebben we gezegd van nou, dat moet wel eigenlijk ook weer gedaan, maar wat geeft ze dan erin zitten? Ja, ik zeg, dan kun je ze eigenlijk op zo gaan doen. Nou is het zo, Aggie, dat als ze ja, het is niet alleen daarachter, maar overal zien wel dingetjes die het bekijken weert zien. Het zou me niks verbazen als dat al de werk schoon van Pierre zien. Ja, kijk. Een huis, my house is my castle. Ja. Het huis is echt een afspiegeling van Wissebis. Ja. En ik vind wel dat je er wel heel goed in geslaagd ziet. Want overal op onze kums, dan werd ze direct van, ja, dit huurt bij je ook. Ja, we hebben er ook heel lang over gedaan, maar goed. Ja, je kunt niet alles in één keer. Hè. En het was zo'n bedrijf bij opbouwen, dus ja, dat is ook voor en tegen slecht. Meer tegen slecht, ja, dat is geen anders, maar. Maar goed, dus, dat komt er nou allemaal bij, ja. En dit moet dan allemaal er tussendoor. En dat heeft er allemaal zelf gedaan. Hè. Dat is ook zo'n blindje maken, dat heeft er allemaal zelf gemaakt. Er hongen wel eerst een paar anderen en dat hebben we die laten maken, ja. Maar deze heeft er dus zelf gemaakt. Ja, en ik hoef niet te vragen of het allemaal goed in de verf zit. Want, ja, goed, het boetewerk heeft vorig jaar in mijn zangers gedaan. Het heeft geen het hier voor. En ja, die blindje heeft er wel zelf geverfd. Dus het klopt toch, Aggie, dat die handige Harry's altijd toes, dat komt altijd gans op het laatst. Nee, moet je niet zeggen. Nee, dat is niet waar. Nee, ik moet zeggen dat ik heb trainen bij wat, ja, ik weet niet hoeveel per week maak, maar als het morgens om 8 uur begint, dan zit er s'nachts wel een uur op de deel. Hij kent zijn verantwoordelijkheden. Ja. Zeg dat. Yeah. Niks dan goeds van die nee, maar dat is eigen vrouw. werk.